Hey allemaal, leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Ik ga vandaag deze look maken. Dus mijn inzending voor de NYX Face Awards 2017 van België. Voor ik begin met mijn make-up breng ik eerst een primer en een primer spray aan. Daarna ga ik in het midden van mijn hoofd een lijn trekken. En daarna ga ik aan de ene helft van mijn gezicht foundation aanbrengen. Als mijn foundation is aangebracht, ga ik terug naar de andere kant van mijn gezicht. Ik heb op een papier een roos getekend en daar ben ik overgegaan met rode face paint. Wanneer die dan nog nat was, heb ik die op mijn gezicht aangedrukt. En zo kwam er dus een soort stencil op mijn gezicht. Daarna ben ik met een penseel over de lijntjes gegaan, zodat deze meer zichtbaar werden. Wanneer ik dat gedaan had, ging ik in plaats van met een rode kleur, nu met een zwarte kleur de lijnen omlijnen, zodat deze nog zichtbaar zou zijn wanneer ik de roos zou inkleuren. Daarna heb ik de roos ingekleurd met een rode face paint. Ik vond één roos niet genoeg, dus besloot ik om opnieuw de stencil te gebruiken, maar dit keer op mijn voorhoofd en dit keer ook maar een halve roos. Deze stencil was iets minder goed gelukt, dus deze roos is ook iets minder mooi dan de grote roos. Maar dat is ook omdat de roos omgekeerd staat, dus ondersteboven, en dan is het moeilijker om de lijnen te tekenen. Nadat ik deze roos ook met rode facepaint had omlijnd, ging ik die ook opnieuw met zwarte facepaint omlijnen en daarna ook inkleuren, net zoals de vorige roos. Wanneer ik de twee rozen had ingekleurd, ging ik verder met de andere kant van mijn gezicht. Hier bracht ik concealer aan, onder mijn ogen. Daarna bracht ik terug wat kleur in gezicht met een crème, met een bruine crème. Ja, een bruine contour ding eigenlijk. En dit bracht ik in een 3 aan op mijn gezicht, dus onder mijn jukbenen, aan mijn slapen en aan mijn kin. Dit blend ik daarna uit met een beauty blender. Daarna gebruikte ik het NYX Contouring Palette om daarna met de poeder over mijn contour te gaan die ik daarnet al had gezet. Daarna besloot ik om mijn contour nog wat verder aan te zetten en gebruikte ik een blush van NYX om met een afgesneden kwast een strakke lijn te maken van de contour. Daarna nam ik terug het contouring palet van NYX en nam ik de tweede kleur van bovenaan, de lichte kleur, om een strakke lijn te zetten onder mijn contour zodat deze nog strakker zou zijn.
Daarna bracht ik wat blush aan op de appeltjes van mijn wangen. Dan ging ik alles mooi blenden. Daarna was het tijd voor highlighter. Deze bracht ik aan op mijn jukbeen en onder mijn wenkbrauw. Daarna ging ik alles afpoederen met een transparante compacte poeder. Dan was het tijd voor de ogen. Als eerste bracht ik een transparante kleur aan. Ik begon met een oranje tint en deze bracht ik aan over heel mijn ooglid. Daarna nam ik een felrode kleur en zette ik deze over de oranje kleur. Deze ging ik dan met elkaar blenden. Daarna nam ik een donkere bruine kleur en zette ik deze aan in de buitenste hoeken van mijn oog. Om wat meer definitie te geven aan de ooglook. Ook dit ging ik weer blenden met een blendingkwast. Ook bracht ik diezelfde kleur onderaan aan mijn oog aan. Daarna ging ik met een iets paarsere, roosachtige tint over mijn hele ooglid. Ik wou toch wat glitter toevoegen, dus nam ik een gouden glitter oogschaduw en bracht ik deze over de roze tint aan. Ik heb off-camera mijn ooglook verder afgemaakt. Ik heb wat mascara aangebracht en een eyeliner. En ik heb ook de andere helft van mijn gezicht wit ingekleurd met face paint. Nu ging ik hier wat schaduw aanbrengen in de roze en rond de roze heen. Om meer definitie toe te voegen en de roze meer tot leven te brengen. Ook besloot ik om in mijn nek wat definitie aan te brengen met een zwarte oogschaduw. Net zoals ik de schaduw heb aangebracht in de roze, dat was ook met een zwarte oogschaduw. En dit deed ik door mijn schouders naar voren te brengen. En dan zag je zo de botten naar voren komen en daar bracht ik dan de poeder aan. Ik heb de look afgemaakt met valse wimpers en mijn lippenstift. En dit is de uiteindelijke look geworden.